Een gevoelige zaak die het op het eerste gezicht alleen nog maar verliezers had. Bij de rechtszaak van Sjoerd in Zwolle wie een soort nijbesteen en roende emoties betieren heeg op. Treien en een Jeljelien giet volslijn mis. Doet bij het skiermaatje van een dongsilo in Makkingeer treien dierlijke slachtoffers voelen. Een reconstructie. Het is 19 juni 2013 dat 2 medewerkers van het specialiseerde bedrijf Heres Mix en Pomptechniek van Abbegeer werken aan het skiermaatje en repareren van een dongsilo. Een van de mannen gaat met een zuurstofmasker op de silo in. De andere man bloot boppen onder leddersteen. Daarna zit er nog een leenwerker dwaande met voetpompen van de dong. Dan rekt de man in de silo uit de tier door de onwijzige gassen. Zijn collega op de letters jocht het, roept om help en gaat zonder zuurstof de silo in. Hij rekt het bewusteloos. Als tredde liet ik de leenwerker hem in de silozakje. De veehouder jocht dit en gaat onbeschermd naar onderen. Als de veehouder de trap weer opgaat, rekt hij jalwijs bewusteloos en valt naar onderen. Nou, er staat eigenlijk 1 of 2 keer per jaar in de krant dat er iets misgaat met mest. Maar er staat eigenlijk nooit bij van, dat je dus in zo'n korte tijd al plat gaat. De heid van de veehouder was kogen te helpchansen. Hij beziekert met zijn trekker nog een gat in de silo te rieden om de frisse lucht in te krijgen, maar dat slag het net. Pas als de brandwacht arriveert, kunnen 2 brandwachtmannen de silo in. Maar je kunt niks. Je kunt gewoon helemaal niks. Alleen afwachten. Ik heb nu naar de rand gehoord van de brandweer dat ze 13 minuten over gedaan hebben om een gat in te krijgen. Nou ja, voor mij 1,5 uur. Alleen nog de leenwerker wordt libjend uit de silo hellen. Uit onderzoek van de Onderzoeksraad voor Veiligheid doch blikken dat de ademapparatuur net geschikt wie voor de werkzaamheden in de dongsilo in Makkingeer. Er komt brutsender middels om een reddingsactie uit te vieren. Nevens een inspecteur waart de dongsilo het hier ervoor nog aankaart vanwege veiligheidsredenen. Ja, ook het wordt een lange en vermoeiende dag voor alle blutsenden in de rechtbank in Zwolle. Ja, het is alweer zo lang lien en nu pas komt die zaak voor. Wat doet het eigenlijk maar elke niet? Nou, dan mag je je voorstellen, het is gebeurd in 2013, dus een mooi skoflien, dus zij is het al. Ja, en dan wordt het alles weer oprakelen. Hè. Het wordt iedereen moet er weer aan denken wat er toen gebeurd is. En de nijbesteen, die zitten dan in de rugzeel. Die denken natuurlijk aan hun dierbaren. Maar die moeten ook echt denken van wat gebeurt er in zo'n cel? Wat wordt er verteld? Wat zei de advocaat? Wat zei de officier van justitie? Dus al met al is het spannend voor alle belutsenden Sandij. Ja, neem ik gewoon echt voor de vertochten, want de eigenaar van het skiermaakbedrijf die kreeg hier heel wat voor de kiezen. Dat zijn bedrijf flink te kwadsketten is onder andere bij de veiligheidsmaatregels. Hoe reageerde hij daar zelf op? Nou, ik moet zeggen dat hij daar toch wel antwoord op hier. Er wordt hem verwieten onder oren door het Openbaar Ministerie dat hij van tevoren de risico's net goed inschat had. Het Openbaar Ministerie zei van, als je je taak wat serieus had genomen, had dit niet hoeven gebeuren. Nou, hij zei het zelf van, ik heb alle voorschriften volgen. Maar ik kon net weten dat dit gebeuren kon. Want hij werkt al 30 jaar in deze branche. Het dit nou nooit meemaken. Maar hij neemt dit echt een gewone normale klus van tevoren. Er was net iets speciaals. Totdat ze erachter kwamen dat er spuiwetter bij mengd is. Nou, spuiwetter is een afvalstof. Dat mij net meer broekt worden officieel, maar het schijnt dat die risico's daardoor, als je dat mengen met dong in zijn silo, dat die grutter worden. Nou, de vertochter zei Sjoerd van dat wist ik net en ik denk dat het vooral daarom leidt dat dit drama gebeurd is. Ja, toch, Auke, had het vertochtenbureau intussen wat nijs betocht, hè, zodat dit soorten van drama's net meer voorkomen kunnen. Wat is daar hoe zijn? Ja, want dit drama gebeurde omdat mensen naar binnen gingen, naar de silo, om de boel skin te mijten. Nou, wat hij nou betocht heeft, is een soort van skimmak-robot, waarbij dus mensen net meer naar binnen hoeven, maar dat een robot bestuurd wordt als een soort van computerspul van boeten af. En dat veilig is, dat er net iemand in zijn silo hoeft en dat je dat dan skimmeitje kennen. Nou, hij heeft het nog net onmeld, het is nog een proefopstelling. Maar hij heeft ik heb leerd van dit drama. En zelfs de advocaat, Tjalling van der Goort, die zei van eigenlijk zoekt hij voor een lintje krijgen. Nou, doet hij dat, zei
dij in de Jochtzeil, ja, dat werken nogal op de lachspieren, zeg maar zeggen, bij de nijbesteen van ja, dit gaat wel heel vier. Maar hij heeft toch on oplossingen. Alleen nog, het is nog net officieel, maar hij heeft een robot toestaan. Ja, nou weer er een heel soort nijbestenen vanzelf, dat zei het al, van de slachtoffers in de rechtbank. Wat voor invloed hier dat doet op de zaak en ook op de sfeer in de rechtbank? Nou, het wie van tevoren joert al duidelijk dat dat emotioneel wordt zo voor alle belutsenen. En ook dus voor de nijbestenen. En die hebben een slachtofferverklaring verlezen litten tot de rechter. Ja, daarin is heel duidelijk worden wat voor impact dat heeft als je een dierbare verliezen. Er waard ook zijn toch het ministerie van ja, geen enkele straf is genoeg om het leed te verzachten. Een van de nijbestenen liet verlezen van ja, als ik letter been krijg, dan kan mijn heid net meer zien. En mijn heid kan mijn bensbeen net meer zien. Nou, dat hakt het dan wel in als je dat jaren in de rechtszeel. Ja, nou had de vertochte aan de eind van zo'n proces dat je altijd het laatste wordt. Wat had er zijn? Hij had zijn dat hij het een persoonlijk onlutsen had wat er gebeurd is. Hij zei zelfs, Joert, van ja, je denkt misschien dat ik hier heel rustig zit, dat het mij net rekt. Nou, dat is net zo. Het rekt me echt en ik denk er alle dagen aan. Maar hij werkt wel een beetje leelk op de oerhiet, zei er. Want de oerhiet die moet beter tassen op de voorschriften, op wat er gebeurt op een workerij, op wat er gebeurt bij een mestsilo. Dat wie zijn oproep aan de oerhiet. Maar wat hij echt zei, en daar wie elke keer in de judoet is, dit is een dij, maar alleen nog maar verliezers. Ja, want dat zei ze het, hè? Want als het nou waarom sjost op deze dag, is dat dan wat hing je bloot? Dat is wel wat hing je bloot, ja. Je gaat hierheen en je weet dat het leed, dat we kunnen het verzachten worden toch welke straf dan ook. Je weet dat alles weer oprakelen wordt, dat er weer tocht wordt aan mensen die er net meer binnen. Dat beseft ik de vertochten, dat zei hij in het laatste woord, dat zei ik de advocaat van ja, hoe grut misschien en hoe vervelend het misschien ook is, zo'n rechtszaak voor mijn cliënt. Dat zit in geen verhouding tot wat er op die dag, op 19 juni 2013 in Makkenkeer gebeurd is.